Dit is Derch de Bibel, 1kjennichs program nummer 10. De Bibeltekst voor deze lektion is kapitel 16, vers 30, Derch kapitel 18, vers 27. We hebben van de tijd lang al gezien wo de zin immer toenam in Israël en 1kjennichs, en wo dat volk immer dieper in de zin ineenkwam. Von der wo wir 1kjenich mit seiner Frühtaub betrachten, der durch euer und mehr sinnvoll wir als irgendein anderer Kjenich gewast wir, but hier. Wir wollen noch sein, wo Gott schließlich in Mann brücken deid, dem sie nomen Elia wir, mit der Sinn zu handeln. So ist immer, wo wir, war der seinen dort Gott, war der ein Mensch brücken deid, der sich brücken leid von ihm, zum Sinnplan durchzuführen. Ik lade nu waarde aan, naar dit programma te horchen om te zijn, dat God mensen niet laat voor immer wegkomen met ihre zin. Herr, ik dank die waarde voor die woord en bid dat u dat mocht errichtelijk zijn te alle te horchen. Amen. Hier is prediker Elmer Remmer met het programma Derch de Bibel. Dat verget mal traf wie met wie het heet dat, dem Tjenich Ahab, aber wir noch nicht bekannt geworden met zijn vrouw Izebel. En deze beid, Ahab en Izebel, die waren een paar lied die zo bees waren, dat einem dat gruzelt. Ik wil den 30ste vers wader lezen in 1kjennichs 16. En Ahab, dem Amri zijn zeen, deed bezet en dem Herr God zijn ogen, meer als al die Kjennichen die veram waren gewast. Zijn vader Amri wie een van de eerste Kjennichs die bat die tijd regiert had. Aber zijn zeen wie nach oorje en zijn bezet. 31ste vers. En nu passeert dat, als van dat te weinig weer, dat hij en dem Jeroboam, dem Nebat zijn zeen zijn weg wandelde, dat hij die Izebel, dem Etbaal, de Zidonian Kjenich zijn dochter, te vroeg neemt. En hij jenk en deed dem Baal ofgat dene, en kneed zich ver dem haan. Nu had hij een vrouw genomen die oorje weer als hij zelfs. En die beid taub, moeke dan dat ooiste dat ene zich uitdenken kun. Door zijn durch de jaren en meerdere landen verschiedene Kjennichs gewas die ähnlich waren en dem dat zij zich met deze vrouwen bevrieden, en dat jeft dan immer een bezet regeren. Welthistorische Geschichte beschrijven ihremaal van wo besonders in Europa door ihremaal zo'n zijn gewast. Veel goede christelijke mensen hadden doordat er leven verloren durch de jaren. Maar er zijn schijnt niemals twee mensen gewast, man en vrouw, die ooit waren als deze beid, Ahab en de Izebel. En we waren een beetje zenuw van hoe zich dat uitarbeiden deed en dat Kjenich. Aber deze Izebel, weer nu een Kjenich zijn dochter. Aber de Kjenich is ook een afgod priester, dem afgod Baal zijn priester. En de name Izebel heeft een interessante mening. De name zelfs meent onbevrijd. Wanneer ik dat recht verstoor, dan meent dat het niet een bevrijd leven weer, waardoor leven weer tussen Ahab en Izebel. Dat weer een bevrijd voor politische genatten. Zij weer een zeer strenge persoon, dat heet, zij had schijnt kracht over mensen, en had een bijzondere ijver voor bezet en godloosheid. De Heer God had kracht deze tijd zijn man, als Ahab en Izebel op den Israël troon waren. Dat moesten man zijn, die zich niet angstig worden voor deze beid te stonen, en de waarheid te reden. En hij had zo'n man, en desem Elia, de profeet. En die is een van de grootste mannen die jemals zijn op deze eeuw gewast. En mahan is hij de man, die nog eenmaal wordt terugkomen naar deze eeuw en zeig te zijn, en een laatste dag. En nu wordt deze profeet ans vergesteld en een bijzondere weg. Hij komt boven naar Ahab zijn troon, en geeft een bijzondere profetieung. 1kjennichs 17, de eerste vers. En Elia de Tishbite, die van de Gilead inwoner weer, zei te Ahab, zo waar als de Heer God leeft, ver dem ik sto,
Daar wordt geen duif oder regen zijn deze jaren, buiten van ik zaaien word. Dus Elia gaat brov en dem 1kjennichs zijn troonstoven aan, en jeft aan, wat het waarde wordt zijn voor de nächste paar jaar. Daar wordt geen regen zijn, maar hij zaaien wordt dat het regenen wordt. En nu wordt hij die stad verloten. En hij ging krijgt zo brov uit als hij in Enje komen weer. Ik wonder wat Ahab en de Izebel worden gedacht ha, als de Elia door zo brov en en kwam. Ze worden even aan, dat Elia niet een blad voor een moel neemt wanneer hij reed. Dem Elia leed het ook een beetje anders. Hij weer niet met königliche kleden aangetrokken. Am leed het raf en graf. Maar daar is nog wat met diesem Elia. Meer is zo dat hij ook nog wat te leren had. God heeft immer weer zijn dingen aan te leren, wanneer een grote arbeid had te doen, en dus Elia wordt ha. En voor in het Oude Testament, weer dat dan den naar de wildnis te nemen. God deed dat met Mozes, zeg maar. En hij neemt Abraham ook uit Chaldea, en neemt hem naar een raffet land. Hij deed dat ook voor Johannes Baptist, en ook voor de apostel Paulus, en de Arabische wildnis. En nu wordt hij desem Elia ook naar de wildnis nemen, en hem door versterken voor 3,5 jaar, en hem emmerhaan en leren. 2e en 3e vers. En dem Herr God zijn woord kwam naar hem en zei, ga nu van hier weg en ga naar oosten, en versterk die door bij dem Gerrit Bach, die door bij den Jordan is. God zegt nu te Elia, dat hij zo weit weg zal gaan van dat land als hij kan, naar de wildnis, naar een kleine stroom water. 4e vers. En dat wordt zijn dat u van den stroom water drinken zalst, en ik had die krooien beveel gegeven dat die eten brengen zullen. God bracht 2 wegen voor Elia te verzorgen door een wildnis. Eén weer de stroom water, dat weer dan een natuurlijke weg. Hij zal van dat water drinken. Dat andere weer dan buiten natuurlijk. De krooien worden komen en aan eten brengen, 2 maal een dag. En hij bleef door een nacht stoot. En dat wordt haar een deel geduld genomen als mij zo. Wens voor mij wordt het zo zijn gewaast. Ik moet toestaan, ik zie een zeer ongeduldige man. Maar dan dreed de Bach op. 7e vers. Nu passeert dat aan een stoot de stroom water opdreed, wils dat geen regen weer gewaast im land. Hier is nu dus Elia en een wildnis. En hij gaat iedere dag naar den Bach water te drinken. En hij wordt aan dat iedere dag is dat water wijnja en wijnja. Wat nu? Wordt hij van honger en dorst aankomen? Dit is nu een weg, wo de Heer God am uitproeven deed. Wordt hij dem Heer vertrouwen, oder wordt hij verzorgen? Als es hier niets gezegd, wo Elia fehlt over de zaak, wordt zijn geloof aan deze zware tijd durchbrengen? Dat weet zo, dat er geen regen wordt zijn, maar hij, Elia, wordt zeggen dat het regenen wordt. Hij wordt moeten om leven blijven, want dat zal passeren. Zijn geloof is nu op een proef. En zo is ook ons geloof voorken op een proef. En behoud, dat wanneer ons geloof op een proef is, dan is het zo meer zeggen, dat de Heer dat zo ingerecht heeft, dat de law die nu onze ervaring is, zodat ons geloof kan gesterkt worden. Hij heeft versproken dat hij ons niemals verloten of verziemen wordt. Geloof wie dat? Kan ik aan vertrouwen dat hij alles wat top arbeiden voor ons zum Gode? Dat heet, wanneer ik am leef ha? Nu, Elia kunt zeer leicht uitrekenen ongeveer wanneer de Bach wordt dreig zijn. En ik kan aber nog niet vinden dat hij geremen deed door Eva. Hij wordt immer aan gewunderd ha, wat de Heer nu doen wordt. Wordt hij een andere weg vinden water te krijgen? Maar mij is ook zo dat Elia een lektion leert. Zijn leven weer zo als een dreige Bach. En zichzelf weer hij nast. Hij weer bloos zo als een Bach. Der woont dat leven het water ranen kan. Zoals de Heer Jezus zei in Johannes 4, 13 en 14. Wer van dit water drinkt, dem wordt waar dorste. Maar wer van dat water drinkt dat ik geven wordt en dem een eeuwenranende kwaal. Dat een hecht kwaalt en dat eeuwig leven. Er is een lied in Engels dat zegt,
maak mij tot een zegen. En ik wonder manchmal, wanneer dat gezongen wordt, of die mensen daar aan denken wat dat werkelijk meent. Dat meent dat ik zo zie als een laadje baag. En zelfs heb ik geen woorden anderen aan te bieden. Dat is bloos dat levende woorden dat van God komt, God zijn woord. Dat derg aansraant, dat een zegen kan zijn te andere mensen. En Elia moest dat ook leren. Zij wat Paulus zegt in 1 Korinther 1:27. Aber God heeft den gewild, die in de wereld veranzinnig geacht werden, om de wijze te schoon te maken. En God heeft de zwakke in de wereld gewild, om de sterke te schoon te maken. God zei nu tot Elia, du bist niet een sterke grote mens, du bist endlich niets meer als de drie baag. Du hast geen macht, maar dat levenswoord derg die raand. Jaren terug weer door een beroemde missionaar, de andere jonge missionaren, halp red te maken voor de missionsarbeid. Hij zei dan te aan, behoud, als je herkomen, wie je nust. Dat is bloos God, die kan een woord, der je arbeiden, zond dat weertvol is. Neemt dat aan, wils dat is waar. En die zelfs, best du nust. Wie, du en ik, zijn bloos een opgedreide baag, buiten van God zijn woord derg aansraand. En zij wat God nu met hem deed. 12e vers. En dem Herr God zijn woord kwam naar hem en zei, sto op en go naar Zarephath, dat een poort is van Sidon, en woon daar. Zij, ik had daar een weetvrouw bevolen, die naring te geven. En hij stond op en ging naar Zarephath, en als hij bij de poort van de stad kwam, zij, daar weer een weetvrouw die sterke troep zamelt. En hij roept haar en zei, breng me een beet water aan in je feest, zodat ik drinken kan. En als hij ging dat te holen, zei hij te haar, bitte, breng me een beet brood in die hand. En zij zei, zo waar als de Heer God leeft, ik had geen brood, bloos een handvol meel en een kruk, en een beet ei en een buddel. En zij, ik zamel 2 sterke toop, zodat ik een gaan kan en dat reed maken voor mij en mijn zin, zodat we dat eten kunnen en dan sterven. Du grote God, van et de welt ontjet, die du geschaft hast, der din almachst woord. Van et op alles wat du deest doodjetje, wo du regeerst en vouderst allem zout. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Wo groot best u, wo groot best u. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Wo groot best u, wo groot best u. Van mij, mijn Heer, en zienen woord bejegend, van echt de grote genoot een woordje zijn. Wo God dit volk zijn eigentum gezegend, es tot ze goed, je hebt genoten zeiligheid. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Wo groot best u, wo groot best u. Het vreemd is dat u mijn heiland best. Wo groot best u, wo groot best u.
Tjedjatnem himmel wou de lichter sprenne, zijn zoveel spiels wat keiner talen kon. Ons schient de zon zo dag, de maan am donkle, en zoveel scheps wat schwammen op hem meer. Het vremi zo dat u mijn heiland best, hoe groot best u, hoe groot best u. Het vremi zo dat u mijn heiland best, hoe groot best u, hoe groot best u. De weet vroeg vertaalt Elia nu hoe dat weer met Aaron zien. En Elia zegt dan te haar dat ze eerst wat doen zal, en dan wordt zij en zien niet sterven. 13 en 14 vers. En Elia zei te haar, eens die niet, go en doe als du gezegd hast, aber maak mij eerst een kleine koek, en breng mij dat, en dan maak voor die en dien zien. Dan zo zegt Israël, Herr God, de meelkruk wordt niet ladig worden, en de buddel met ei wordt niet ladig worden, maar den dag, wanneer de Herr God wordt regen schekken op deze aarde. Elia en de vrouw en zijn leefden iedere dag van één dag naar de nächste, van dat klein beet meel en de meeltan, en dat kuffel vol ei. De weetvrouw brukt dat alles iedere dag, maar dan weer door de nächste dag waren genoeg dat ze waren eten kunnen. En zo weer dat één dag naar de andere. We weten niet hoe lang dat weer. Maar dat houdt kunt. Een paar jaar zijn. En dat is ook een lektie voor ons. Prediker McGee zegt, we zijn bloos zo als laadje tannen. We horen manchmal Christen reden van ihre Fähigkeiten naar dem Herr te geven. Maar weet we hebben an ons zelfs even keine Fähigkeiten. We hebben nicht dem Herr Gott aan te beden, en te geven als bloos ons zelfs onze laadje charpe, laadje meeltannen. Hast behouden van de chast en Kana en Galilea, wo Jezus water te wien moek? Wat weer dat richtige door? Nicht de bruid chast sleet, dat weer de laadje krukke, wo ze water en dan goten. En als de Herr dem bevel gegeven had, door water en dan te geten en dat gedaan weer, dan weer door dat zeer schijnet, door en de krukke. En dat weer dat wichtje, door bij de chast. We zijn plus laadje meeltannen, en laadje waterkrukke, wat de Herr ons vellen deed. En nu is nog wat interessanter, 17e bij 22e vers. Nu passeert dat na dit, dat de vrouw zien, die de huisvrouw weer, krank wordt. En zijn krankheid weer zeer schwierig, zodat er geen odem gebleven weer en aan. Dat heet hij sterf. En zij zei te Elia, wat heb ik met die te doen, o du Gottesman? Best u naar mij gekomen mijn zin te licht te brengen, en mijn zin aan te brengen? En hij zei te haar, geef mij die zin. En hij neemt hem van ihre schoot, en droeg hem naar de bovenstoof, waar hij woont, en leed hem op zijn een het bad. En hij roept dem Herr God aan en zei, O Herr God, mijn God, hast u ook bezig op deze weetvrouw gebracht met wem ik blief, en dem dat du zijn dood moest? En hij strekt zich zelfs uit op dem jong, 3-maal, en roept dem Herr God aan en zei, O Herr, mijn God, laat dit kind zijn ziel waar terugkomen en aan. En de Herr God harcht naar dem Elia zijn aanroepen, en dat kind zijn ziel kwam waar terug en aan. En hij leeft waar. Dit is dan een opstonen van dood, een terugkomen van dood. En daar is een bijzondere waarheid. Elia deed zich 3-maal op den jong aanlaaien. Dat is een aanreden met leven. En voor ons,
die wie dood wären en zend en overtredingen, zoals de Bibel zegt, moet wie met Jezus toekomen om eeuwig leven te hebben. Daar is geen andere weg. En zoals de Bibel zegt, dat wanneer we ook dood wären en overtredingen en zend, zijn we met Jezus gekruisigd en leven en aan. We zijn van dood zum leven gekomen, zoals de Bibel zegt. En wanneer we niet met Jezus Christus verenigd zijn, dan zijn we niets. Dan zijn we nog dood en onze zend. Aber wanneer we hem aangenomen hebben, dan zijn we met hem gekruisigd en zijn ook met hem opgestaan van dood tot dat eeuwig leven. De apostel Paulus zei in Galater 2:20, ik zie met Christus gekruisigd. Nu leef ik niet meer, aber Christus leeft in mij. En dat leven dat ik nu in vlees leef ik in geloven en God zijn zin, die mij geleefd heeft, en heeft zichzelf voor mij aangegeven. En nu komen we bij dat 18e kapitel in 1kjennichs. En dit is een van die zeer bijzonder zijn. Elia deed de Baal-profeten nu op een woord stellen, om te zien wer de ware God is. De Baal-profeten, 450, zijn vielleicht niet molen vergelijk met dem ene Elia. Hij is een bijzondere man. 1kjennichs 18, de eerste 2 vers. En dat passeert nog veel door dat dem Herr God zijn woord naar Elia kwam, en dat 3e jaar, en zeid, go nu en loot die van dem kjennichs Ahab zijn, en ik wil regen schekken op de eerd. En Elia ging om naar den kjennichs Ahab te komen. En daar weer een zeer schwierige hongersnood in Samaria. God is nu red dem Elia te brukken, en nu kan hij brood verkomen. Hij heeft geleerd dat hij in zichzelf niet is, aber God is alles. Nu geeft hij brood naar Ahab, en hij is red. 3e, het 6e vers. En Ahab roept Obadiah, die even dem Ahab zijn huis overzicht had. Nu Obadiah deed dem Herr zeer verchten. Dan dat weer zo als Izebel al dem Herr God zijn profeten aangebracht had, dat hij 100 profeten neemt en verstuurt die en een heil en geeft den naring met brood en water. En Ahab zei te Obadiah, go durch dat ganze land, naar al die waterkwalen en naar al die bachen, vielleicht tja we gras vingen, dat we die pier en ezels kunnen om leven houden, dat we den niet alle verleren. En zo deelde zij zich dat land in door Derch te gaan. Ahab ging een weg bij zichzelf, en Obadiah een andere weg bij zichzelf. De hongersnood weer nu zeer slim. Dat meeste van dat gewas weer nu al verdreigd, en dat vee en die tieren kunnen niet langer wat vingen te grozen. En zo doen Ahab en zijn denen uitkomen wat wijd te vingen. Ahab jeet een weg en Obadiah den andere weg. En zij waren dat Obadiah dem Ahab zijn overzichter weer over zijn huishoud. Obadiah weer een gottesverrichter man. En had 100 van God zijn profeten verstoken, wils Izebel die alle had wilt aanbrengen. 7e en 8e vers. En als Obadiah hem weg weer, traf Elia aan en hij kwam aan en boog zich ver aan dool en zei, best u dat, mijn Herr Elia? En hij antwoordde aan en zei, ik zie, go, zei tot den meester, kijk, Elia is hier. De Obadiah zie ik nu nog wijd en zei, maar eenmaal, daar is Elia. En Elia zei ganz einfach te hem, dat hij zal naar dem kjennichs Ahab gaan, en zei te hem, Elia is hier. O, wo ons nu zo'n man fehlt als Elia weer. Zoals de Bibel zegt, dezelfde Elia wordt terugkomen in de laatste dag, nadat dat alle ware Christen worden entrekt zijn, weggenomen. En jo, de welt wordt dan wem velen, die niet angst heeft, dat te zeggen, wat de Herr am jef te zeggen. En de welt wordt dan Elia ha. Jo, Elia is hier. Wo Matte Obadiah zich gefeild ha. De 9e bet 13e vers. En hij zei, en wat ha ik gezendigd dat du dien deine zust en Ahab zijn heng
en dan even mij dood te maken. Zo waar als de Heer God leeft. Daar is geen nation oder Königreich, wo mijn Herr niet heeft aangezegd die te zieken. En wanneer ze zeiden dat u niet daar wirst, dan neem hij een eed van die nation en dat Königreich, dat ze die niet gevangen hadden. En nu zegt u, go, zei den Herr, kijk, Elia is hier. En dat wordt passeren, dat sobald als ik van die weg zie, dat dem Herr God zijn jes die woer haan neemt, ik weet niet woer, en wanneer ik dan te Ahab zei, en hij die niet vangen kan, dat hij mij wordt doodmaken. Aber ik, dien deine, had dem Herr God van mijn jugend gevergd. Wordt mijn Herr dat niet vertaald, wat ik deed, als Isabel dem Herr God zijn profeten doodmoek, wo ik 100 mannen van dem Herr God zijn profeten verstrook, bij 50 en hele, en den met brood en water naring geef? Obadiah angst zich nu naar Ahab te gaan, wils aan zo is, dat wanneer hij dat proeft, dan wordt de Herr Elia zest woer aannemen, en dan is hem angst voor zijn in het leven. Hij wil dat het liefste niet doen. 14e tot 17e vers. En nu zegt u, go zei den Herr, kijk, Elia is hier, en hij wordt mij doodmaken. En Elia zei, zo waar als de Herr God leeft, verdem ik sto, ik wou mij zekerlijk van am zijne loten. En zo ging Obadiah Ahab te trafen, en zei hem dat. En Ahab ging Elia te trafen. En dat passeert, als Ahab Elia zag, dat Ahab te hem zei, best du de Israël troubled? Ik kom terug naar dit dat nächste Mal. God is zegen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ik zie, dat geeft hij aan zichzelf, en gebed kent hij nu die, heeft die op van die aan best. Hij had God niet veelt, hij dekt mijn schuld. Jezus starb und litt für mich, mit mir.